dat is joh. Dit is begonnen, Sjoerd wil een rondje hebben. Net best. Nee, dat Sjoerd kan net rijken, die hebben we aan de achterkant. Een joontje bier. Joontje bier. Sjoerd dacht van, joontje bier. Joontje €20. Dat is een beetje miscalculatie, we hebben misschien nog wel terug. En joontje bier, €20. Wie dus 81 Ja, per bierke. bij Birgen. Dus dat weer €54. Even bij de lapje. Ah, dat beter joh. Ja, goeiedag. Hoi. De man John Dirk heeft je bij de dem. Dat is het beste.